Op een nij feest in Snitsjoerd. Wit-Zwart is kampioen geworden van de haatklasse. Ze promoveren nu naar de topklasse. Begin van het seizoen niet verwacht, maar als ik in de winterstop kwam, het besef dat het cool. En ja, we hebben de laatste 2 maanden hebben we niks lezen laten, dus ja, geweldig dit. Ja, mooier als dit kan je het niet wensen natuurlijk. En, nou ja, ik denk als je nou de uitslagen van onze laatste weken kijkt, dan is er ook maar 1 ploeg die aanspraak mag maken op die titel en dat zijn wij. En het wie wacht zien rond de 40ste minuut voor die eerste treffer. En die komt dan van Erolend der Guti. Achterna bezoen dus de kampioenstreffer. Maar dan is Snits echt los. De 2-0 komt in de blessuretijd van de eerste helft van Sean de Ruiter. En in de tweede helft gaat Snits vleurig terug. Ber Erolend der Guti voor de 3-0. En dat wordt volgende terug een treffer van Sean de Ruiter in de 64ste minuut. En we hebben nu dan de topscorer aan Heinz Boersma. Nou, die had dit kombaltje in petto. Perfect oer de keeper. En dat is de 5-0. En diezelfde aan Heinz Boersma tekent ook voor de 6-0. Snits zwarget met een stielvolle oerwinning voor de titel. Sportstad Sneek, hè, dit weekend. Ja, fantastisch weekend voor Sneek en nou ja, hier gaan we echt even van genieten.